hebben geen zagen met een kettingzaag, dus we maken gewoon heel veel herrie. Deels moet gewoon machinaal gebeuren, anders lukt het niet. We zijn nu recent ook weer bij het Limburg Landschap op herhalingscursus geweest. Er zijn een aantal ervaren zagers hier. Maar wij moeten wel om de paar jaar, om de 5 jaar, moeten wij weer, ik noem het maar herhalingscursus doen. Om even weer de puntjes op de i te zetten. Ik mag dit ding bedienen. En dat is gewoon een soort privérit door het Heuvelland op dit moment. Met bloeiende kersenbomen op dit moment. Er bloeit van alles. Het is gewoon schitterend om te zien. Het gras wordt groen, die contrasten worden heel mooi. Ja, het is echt schitterend om hier doorheen te rijden. Ik ga nu een beetje bij elkaar verzamelen. Tot je straks met de kraan makkelijker kan optillen. Waarom worden ze weggehaald daar? Omdat die plat liggen. Als die namelijk gaan rollen, komen ze tegen de draden aan. Dat zijn trekdraden. En die trekdraden die bedienen de seinen. En als die sein dicht staat, kunnen ze er niet eroverheen rijden. Ja. Waarom moesten die bomen weg? Ja, deels is gewoon ziek. Zoals je ziet hier bovenin ook, dat is allemaal afgebroken, dat is dood hout. Je kunt eigenlijk zo de kachel instoppen en al. Het is helemaal droog al. Ja. Waarom zijn ze ziek dan? Ze zijn ziek, je hebt de essentakziekte. Dan krijg je zoals van de winter dat het ook heel nat is. Dus dan zijn de wortels al slechter. Ja. De boom is al slechter. Ja, en dan gaat hij op een gegeven moment gewoon om. Ja, hij kan zichzelf niet meer houden. Het is natuurlijk heel veel hier taluut. Dus ze hangen vaak al een beetje scheef. Ja, maar het is ook heel veel werk om dat veilig te houden, toch? Wij zijn eigenlijk het hele jaar door zijn wij bezig. En dat varieert van natuurlijk buiten het broedseizoen. Ja, dan kappen we grotere bomen als dat nodig is. Ook die ziek zijn. En die hangen dan al scheef. En dan denk je van kost nog 1 wintertje en dan is het klaar. En daar zijn wij met een heel stel mensen nog te weinig. Dus meer vrijwilligers zijn altijd welkom. Zijn wij daarmee bezig. Ja. In hoeverre kijken jullie mee langs dat spoor? Deze groep is geheel autonoom. Dat is ook helemaal geweldig. Dat willen we het liefst zo hebben. En hoe zijn ze dan bij jullie terechtgekomen? Ja, de miljoenenlijn die heeft een enorme berg werk. Ze hebben ook vrijwilligers die werkdagen kunnen begeleiden. Maar er is gewoon heel veel werk te doen. En we hebben contact met elkaar opgenomen om dat bij elkaar te brengen. We trekken samen op als we vrijwilligers werven en opleiden. In andere gevallen kunnen we ook voor gereedschap zorgen. We kunnen advies geven, we kunnen een cursus geven zodat mensen denken van dat is leuk om te doen. En dan condenseren ze bij zo'n cursus bij elkaar en dan heb je zomaar een werkgroep. Ja. Is dit de laatste trein van vandaag? Ja, in ieder geval dat we terugkomen in Simpelveld, dan moeten we nu wel instappen. Oké, die mogen we niet missen. Nee, kom maar.